ben vandaag op bezoek bij atletiekvereniging Scheldesport in Terneuzen. En met mij een groot aantal leden van de gemeenteraad uit Terneuzen. Zij komen namelijk eens een kijkje nemen waar een grote investering naartoe gaat. Want ruim 2 miljoen euro is begroot voor investeringen op het atletiekpark. Dat is een flink bedrag en ik moet ook zeggen dat ik er heel erg blij mee ben dat de gemeente dat voor ons neer wil gaan leggen. Ja. Ja, want ze komen nu kijken, maar dat is dan niet voor goedkeuring. Het is in principe al goedgekeurd. Nou, het staat nu op de lange termijn begroting en in november schiet het dan door, schuift alles een jaar op, zodat we in 2026 alles aan kunnen besteden en in 2027 dan echt de renovatie zelf kunnen doen. Ja. Oké, en dat is dan meer dan alleen deze atletiekbaan vervangen. Er gaat van alles veranderd worden. Nou, we hebben wel die plannen om daar rond ook het een en het ander te doen, zodat er meer mogelijk is. Maar goed, dat is een tweede fase die we doen. Nu gaat het echt alleen maar om de rondbaan en het veld binnenin waar van alles moet veranderen. Ook omdat het regelgeving technisch moet. Bijvoorbeeld de discuskooi die je daar ziet staan. Die moet tegenwoordig aan strengere eisen voldoen. Dus zodra wij iets renoveren, moet dat mee. De stiepelbak die mag niet meer zoals die nu is. Dus er zijn wel ook een aantal dingen die gewoon veranderd moeten worden. Ja, hij is wel toe aan verandering. Ja, ik zie hem al sinds dat ik 6 jaar ben, ligt hij er zo bij. Dus inmiddels is het wel een beetje tijd om te gaan veranderen. Ja, want er zijn wel grote ambities hier. Wat zijn jullie allemaal van plan? Nou, onder andere een NK, Nederlands kampioenschap op onze baan. Wij zijn in 2023 en 24 en 25 naar Apeldoorn geweest voor het NK Indoor. Beetje ver weg, dus we willen graag zoiets op onze eigen baan. Toen was het hartstikke leuk, dus we smaakten naar meer. Dus we hopen dat ooit hier naar Terneuzen te kunnen halen. Ja, want dat was toen eigenlijk al een hele eer. Jullie mochten dat organiseren daar in Apeldoorn. Dat zou dan dus ook hier kunnen? Ja, dat, als het goed is wel. We daar streven naar met renovatie om te zorgen dat alles in orde gemaakt wordt voor eventuele grote toernooien. Waaronder Nederlands kampioenschap, maar ook een internationale of nationale grote wedstrijd. En we hopen dat die atleten dan ook hier willen komen. En dat de Atletiek Unie, net zoals in 2024 en 2025, ons zo'n Nederlands kampioenschap gunt. Ja. De Scheldesport gaat helemaal klaar voor de toekomst straks. Yes, zeker ja.